Hallo dames en heren. Ik ga vandaag ringtones luisteren. Meestal zit er muziek bij. Maar ik ga 30 of 20 muziekjes opnemen. En dan, dat zijn dus ringtones. En dan zet ik dat in de reacties. En waar de meeste stemmen op zijn, die neem ik dan als ringtoon. Oké, we gaan beginnen met Despacito. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, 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 sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca. Oké, dat was hem. De tweede. Jullie kunnen zelf lezen dus. Oké, de derde. Shape of You. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. De vierde. Even wachten hoor. De vijfde. Of ja, de vijfde. Kind van de duivel. Kind van de duivel, mama. Jij hoeft niet te huilen. Feesten alsof elke dag hier mijn laatste is. Hoop dat je deze draait op mijn begrafenis. Ik hoef geen speech. Ik hoef geen bloemen. Gooi drank en drugs over mijn kist. Alles wat ik wou in het leven was dit. Fuck it. Hoop dat je deze draait op mijn begrafenis. Oké, Popcorn. Oké, Despacito Marimba. Je telefoon gaat. Hallo, doorman hier, je telefoon gaat. Hoor maar, tring. Oh, wat spannend, wie zou het zijn? Neem op. Wacht even. iPhone 6, origineel.
10e. Perfect Strangers of zo. Ja. De 11e. J-Boy SS Remix. Yeah, boy. Ik weet nog niet eens de 12e. Tussen Ami. Ja, oké. Ja. De 13e. Wakker worden. De 14e, dat is Old Oude School ringtone. Ja, de 15e. Switch it up like De 16e. De Rulo Swalla. Oké, dat was hem. De 17e. Sommige zijn kort, sommige zijn een beetje lang. Idiot is killing. An idiot is attempting to reach you on your cellular device. An idiot is attempting to reach you on your cellular device. De 18e. Dum dedum. Oké. Oh, no, it's mom. Dat ga ik even opschrijven hoor.
Oké, Oh no, it's your mom calling. What does she want? What does she want? Oké, de 20ste. Ik denk of we maar tot en met 30 gaan. De 20ste. Crazy chicken. Gekke kip. De 21ste. Ik denk of ze dat uitspreken als hoer. Maar ja. Ik bedoel, hoor je niet? Oh, ik denk... Nou, oké, hoer. Doei.